Het bouwen van en het varen met de sterke Jerke op open zee verbindt mensen. En als je die aantrekkingskracht van zo'n zeilvlot gebruikt om een maatschappelijk probleem aan de orde te stellen, heb je eigenlijk Iepennienskip puur zang. Hallo mensen, Lex Tegelaar, Scheepsreparatie Friesland. Wij hadden de eer om de sterke Jerke 4 te bouwen bij ons op de werf. Heeft een lange geschiedenis. Zelfs de 1, daar hebben we op een gegeven moment de mastje nog voor gemaakt. En de Volo hebben we nog dingen mee gedaan om de eerste weer boven water te halen. Hartstikke mooi, lange geschiedenis. Niet alles kwijt, maar er zijn er meer bij, jammer genoeg. Dat krijg je op de duur 50 jaar verder. Hartstikke mooi dat alles nog druk is en ongoing. En ik wens iedereen heel veel succes met alle goede dingen die nog steeds georganiseerd worden. Ja, waarom draag ik de sterke Jerke een warm hart toe? Een project dat 50 jaar geleden uit vriendschap begon. Toen waren ze ongerust. Ongerust over de olie die op onze zeeën en oceanen gelost werd. Nu, 50 jaar later, is de snelheid waarmee we onze zeeën en oceanen vervuilen alleen nog maar toegenomen. Niet alleen meer met olie, maar ook met plastics en PFAS. Ik wil er zo graag iets aan doen. Maar hoe? Ik ben Hetje Wikkerink en ik ben bemanningslid bij de Sterke Jerke. En wat ik zo prachtig vind bij de Sterke Jerke is dat het staat aan de ene kant voor een grote droom, voor een schonere wereld. Maar aan de andere kant dat het staat voor avontuur, voor passie, voor plezier, voor vriendschap. En dat alles gaat in een heel groot vertrouwen dat ons gegeven wordt. En dat vind ik zo bijzonder, want je krijgt een schip mee, je mag fouten maken, je mag leren van die fouten. We werken daar ook heel nauw met elkaar samen, maar alles kan en dat vind ik wel heel bijzonder. En zoals het nu lijkt, lijkt de vlam zelfs over te zijn geslagen naar de jongere generatie en dat die het roer gaat overnemen. Ik zou zeggen, Sterke Jerke, de Friese passie voor een schonere wereld. Wat wil je nog meer? Sterke Jerke is begonnen als een avontuur met aandacht voor de plastic soep in de zee. Het uitbreiden van de missie zoals dat nu op dit moment gebeurt, met veel aandacht voor de jeugd, voor educatie, maar ook de brede opzet die daarbij hoort, is een fantastische ontwikkeling. En ik wens ze daar ontzettend veel succes bij de komende jaren. Bemanningslid zijn op de Sterke Jerke 4 is voor mij een gezonde zee, een schone toekomst, bewustwording voor jong en oud gezelligheid en een positieve boodschap. Zeilen op onze mooie, waardevolle Waddenzee. Dit Dat is wat wij kunnen doen tegen de plastic soep. In onze jeugd is er in mijn beleving altijd een sterke Jerke geweest. Wij zijn opgegroeid in Leeuwarden met Leeuwarders. En er was altijd een connectie met de sterke Jerke via gezamenlijke kennissen. En dat verhaal heeft ons altijd zeer geïnteresseerd. En toen wij te horen kregen dat de sterke Jerke 4 gebouwd werd, toen zijn mijn broer en ik eigenlijk tegelijk van nou, daar willen wij wat in betekenen. Dus we hebben contact gezocht met de organisatie en gezegd van nou, wat kunnen wij voor jullie? En toen hebben wij besloten om het complete verfsysteem aan te bieden voor de sterke Jerke, waarin wij ook een kleine monitoring doen van de drijvers die onder water behandeld zijn met 4 verschillende producten. En dat volgen wij eigenlijk jaarlijks. En ja, dat is dan voor ons het voordeel wat we hebben door dus deze bijdrage te leveren. De Sterke Jerke is voor mij meer dan een vlot. Het is een symbool van avontuur, lef, ondernemingszin. Maar daarnaast heeft het ook altijd een missie gehad. De vorige Jerkes en ook de Sterke Jerke 4, die wil onder de aandacht brengen de noodzaak dat wij zuinig moeten omgaan met de zee. En ook de Sterke Jerke 4 die heeft als missie het terugdringen van de plastic soep. En daarmee is het een blijvende inspiratiebron, net als de vorige. Dat past ook heel goed in het streven van Harlingen om de schoonste stad aan het Wad te worden.
Dat Harlingen nu de thuishaven wordt van Sterke Jerken is past prima bij ons maritieme verleden als havenstad van Friesland. En daarom zeggen wij als oude Zeunen ook dat de mooie, nuivere Luwaarders hier van harte welkom zijn. En laten wij met z'n allen dit nieuwste hoofdstuk meeschrijven in de Sterke Jerken saga.